Morgen, Doc Mac wat praat. Ik zit in een koffiewinkel, ik bestel voor mij koffie. Die kelner brengt voor mij die koffie. En toen die kelner nabij kom en amper bij mij struikel hier die kelner. En ik zie een klomp van hier die koffie wordt gestort. Piering is vol. Vol van hier die koffie. En die kelner vraagt net die hele tijd verskoning. Ik is jammer, ik kan voor die andere koffie krijgen. Ik geef gauw servette dat ons kan droog maken. Die woord van de Heere sê in Psalm 23. My beker loop oor. Die Heere maak jou beker vol. Hy maak jou vol dat jy oorlopens toe vol is. Vol van hom. Sy liefde, sy grootheid, sy genade. Jezus, hy maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Goedheid en gun sal my volg. Al die dae van my leven. En ek dank hom dat hy ons altijd vol maak. Van sy liefde, sy genade en sy grootheid. En nou, daar loop my beker oor. En het is mij belangrijk dat die wereld daar buiten weet wie Jezus is, wat hij doet voor mij, en dat ik hom het als mijn vriend, als mijn Heer en zaligmaker. Dat is niet net dat mijn beker moet oorloop nie, hij loopt oor met het doel. Mijn beker loopt oor, zodat die wereld uit mijn piering kan komen drinken. Drink van die volheid dit wat ik ook geniet. Herlevingsgroeten.